Goedemorgen, welkom op dag 10 van mijn verblijf in de Verenigde Staten. We zijn momenteel hier in Salt Lake City. We pakken de I-15 naar beneden naar het plaatsje Orem. En dan gaan we op zoek naar het bedrijf WordPerfect, omdat het is hier gevestigd. Daarna pakken we de 189, de 40 en de 191 naar beneden naar de I-70. En vanaf de I-70 naar Grand Junction. Dat is in principe is dat een ritje van 3 keer niks vergeleken met wat we tot nu toe hebben gedaan. Het is uiteindelijk toch nog gelukt om de I-6 te vinden. Het is bijna niet aangegeven in Orem. Maar ik heb het toch gevonden. Ik ben op weg naar Price, uiteindelijk naar Grand Junction. Welkom in Carson Canyon. Dat ligt op zo'n goede 2 uur rijden ten noorden van Salt Lake City. Tenminste, als je het allemaal in één keer weet te vinden. Op zo'n 9 mijl van het stadje Price, langs de Interstate 191, CQ Interstate 6, dus gezamenlijke weg. Ja. Moet ik nog commentaar geven of zeg je het zo wel van, het is al mooi. Nou, wie startte de muziek van Ennio Morricone in Once Upon a Time in the West, alsjeblieft? Je misschien afvragen, wat moet ik met al die vrachtwagens? Nou, dit is ongeveer de 7e helemaal een kleine paaltje hoor. Tien van mijn verblijf in de Verenigde Staten.
Dus de ene laatste rit die we gaan maken, dit is momenteel hier in Grand Junction. Onze eindbestemming is daar, Denver. Maar vandaag gaan we daar naartoe, naar Moab. Lekker logisch. We gaan vandaag de Grand Junction gaan we naar beneden. Op de Interstate 50, daarna de Interstate 550. En dan zijn we even in de staat New Mexico. Dan gaan we naar Farmington. Dan van Farmington weer naar boven. Op de 666 die uiteindelijk uitkomt op de 191 Noord. Welkom op de luchthaven van Montrose. Wat is hier zo bijzonder deze luchthaven? Nou, dat ding. Welkom in het dorpje Ridgeway, een dorpje met ongeveer 8000 inwoners op ongeveer een uurtje of 2-3 rijden zuidelijk van Grand Junction. New Mexico is die kant op en dat is ook ongeveer nog een anderhalf, twee uur rijden. Die kant op. Toch even laten zien hoe nauw dat dit luistert. Als je één verkeerde move maakt, dan lig je meteen dat ravijn te kijken. Maar toch heet ik u welkom in wat hier heet de Red Mountains. Het is hier. Langs de route 55 met nulletje erachter.